tears are on tour. The lights in my face. Every city's a blur, but I love the race. Morning. Voordat de video begint, de tussenstand van de televisiering beste online videoserie 2026 is bekend. En ik zit in de top 20. Dus je kan stemmen tot en met woensdagochtend 29 april tot 10 uur. Dus als je nog niet hebt gestemd, zou heel leuk zijn als je dat wil doen. En wie weet maken we tot de top 3. En dan mag ik naar de televisiergala. Dus als je nog niet hebt gestemd, www.tvgids.nl/ring. Vergeet niet je stem even te bevestigen in de e-mail. Dan gaan we nu door met de video. Morning. Leuk dat je kijkt naar een nieuwe video. Het is zondagochtend, bijna 10 uur. En vandaag ga ik met de bus naar Schiphol om een groep Portugezen op te halen. En zij gaan een 4-daagse reis door Nederland doen, waarvan ik 1,5 dag doe. 2,5. Dus vandaag ophalen, lunchen, naar het bloemencorso en morgen naar de Keukenhof, naar Madurodam. Geen idee. Allemaal Nederlandse cultuur gaan we snuiven. Deze bus mee. 14,20 meter, 3 assies, Van Holtje. Hoeveel zitplekken? 58, 59? Weet ik het. 59. Ik ga hem even nalopen, opstarten, spulletjes erin gooien. En dan rijden we naar Schiphol. Vloeistofjes even. Ja. Hij is niet gewassen, dus ik trek hem even door de wasstraat. Want er zit allemaal AdBlue aan de zijkant. Nou, dat vind ik smerig. We gaan even lekker. Het is zondag. Een lekker schone pad. Maar daarom is smerig. Bij zo'n bus kun je de voorruit niet doen met de borstels van de wasmachine, zeg maar. Want dan breken ze eraf. Dus dan moet je even handmatig alles op de been. En de zon gaat weer schijnen. Lidl, je verdient het. Bij Plus letten we zelf ook op deze week meer voor je euro's. Zoals Fresh and fruity. Toedeloe. Ja, mijn koffer heb ik. Ik ben inmiddels geïnstalleerd. Zien of ik voldoende voorraad heb. Ja, zakjes heb ik. Wc-papier. Nou, dat is wel genoeg. Moet weg. Ik ben eigenlijk al 10 minuten later dan op papier staat. Maar ja, dat kan ik zelf weten. Zo, let's go. Even kijken, ik zit inmiddels al op de A7, maar het is iets van 175 kilometer naar Schiphol. En dan zet ik hem daar op de parking neer. B41 is dat volgens mij. En daar ga ik dan even pauze maken. Tenminste, zo staat het wel ingedeeld. En ik moet wachten totdat de groep op Schiphol is. Omdat het heel duur is. Ik wacht daar totdat ik eigenlijk word ingesigned om de groep op te halen. Of dat ik zie dat ze geland zijn. Ik heb volgens mij wel ergens een vluchtnummer of zo. Want als je daar door die poort rijdt ben je sowieso iets van 20 of 30 euro kwijt. En dan, als je er langer dan zoveel tijd staat, dan wordt het per minuut, komt er vet veel geld bij. Dat is echt belachelijk duur. Alleen even om mensen op te halen. Nou, wees blij dat ik ze op kon halen. Maar goed. En dan rijden we naar een hotel om te lunchen. Dus dat is eerst niet zo spannend. En de rest van de dag, ik moet even kijken. Ik ga zo meteen, als ik op de parkeerplek sta, eerst even zien dat ik die gids kan bereiken. Gods. Want de week gaat los.
zakjes ophangen. Kijk, Schiphol. Ik kreeg net een appje van de gids, eindelijk. Een half uur van tevoren, zeg maar, voordat ik ze moet ophalen dat ze zijn geland. Om 1 uur appte die mij en ze zijn om 1:45 staan ze klaar. Dus ik ga zo rijden. Ze zouden om 1:30 eten. Oh, heb ik nieuws voor je. Dat gaat niet lukken. Want de week gaat los. Het is 5 kilometer rijden. Ik zie het hotel trouwens ook al waar we zo heen gaan. Vrij zijn, ze wil alleen maar vrij zijn. Nou, ik vind dit ook niet erg. Appje van de groep. We're late. The bags are taking a long time. 1 minuut voordat we hadden afgesproken. Dus ik heb even de illegale afslag genomen op de drop-off plek, want dan hoef je nog niet te betalen. Dus ik sta nu voor de slagboom en straks als ze er zijn ga ik wel door de slagboom voor de vorm. Want als ik hier ga koffers laden dan wordt niemand blij, denk ik. Ik weet niet of ze hier boetes uitdelen of zo, maar ja. Het is niet zo druk achter de slagboom met touringcars, dus geen idee, we gaan het meemaken. Als ze me wegsturen ga ik er wel in. Nou, de braafste leerling van de klas gaat maar gewoon even doen hoe het hoort. Hello. Hello, my dear Tirza, how are you? Hi, I'm fine. How are you? Oh, okay, so I'm trying to find you. I need to go to touring Yeah, touring courses, right? touring coaches. Okay. Yes. We are on the way, right? Yeah, We perfect. are on the way. Well, thank you. Okay. See you. See you. I'll give you a ticket for moment. Dankjewel. Alsjeblieft. Jij ook. Fluister mij na. Ik kom eraan. Zo, oké. Zo hoort het. Door het boompje heen. Nou, en nou wachten. Koffietjes laden. Hello. How are you? I'm fine. Sorry, but No worries. so many people. Oh It's my okay. God. Yeah, I know. Yeah. There's a lot of flights coming. Yeah. Is die open? Hi. Zo met. Cindy. Tering. Dat was echt rapido. Oeh. What's your name? Terza. Teresa? Ja. Olha, uma salva de palmas para a Teresa. Ela é muito mais linda que o irmão, né? Ai, assim dá outro gosto. Já viu estas luzes? Uau, pink! Uau! Oh, mais alto nível! A Cindy já lhe está a dar a coisa. Olha, como uma motorista destas, como é que eu até uma Pois é, meus queridos, então sejam bem-vindos de Holanda, mas que não existe, certo? Nenhum país no mundo que tenha o nome de Holanda. Países Baixos, isto nisto. Foram eles que foram para o Dubai, foram eles que fizeram aquelas palmeiras ali na Baía do Dubai, eles são especialistas a roubar reno ao mar. Eu sei que vocês vão muitas vezes a Gibraltar, não é assim? Eu ainda há dias a vi lá a macaca, via lá com a macaca, com o holandês, não é? O Dutch. Os alemães falam Deutsch, eles aqui falam Dutch, certo? Fica abaixo do nível do mar, certo? E com a Alemanha, onde
de altitude. Então já podem ver, para o nosso hotel. Não é o nosso hotel onde vamos dormir, é um hotel onde vamos dos pequenitos. Agora já sabem, eu não vou estar a dizer Netherlands, não é? Então os bolos que vão comprar já são do ano passado, certo? Se 5 ou 6 claro que estão no inverno, no frigorífico e depois plantam. Eu já fiquei neste hotel, na inauguração deste hotel. Todos os anos há um mínimo mais, exatamente como petróleo. Yeah, left barrier, but it's the wrong side. It says the left barrier Yeah. is over here. Ah, there's a coach, we'll follow him. Só porque preciso pôr o telemóvel. Tem, então nem vale a pena. É ótimo. Yeah, there's a car behind us and he's Yeah. not moving. I need to go back, but he's... Agora, I think. Corendon. Está ali à direita, agora já venceu. Yeah, it's in the back. There was a... Ok. Yeah, there's a plane, so it should be... No, we go backward to that gate and then we go through the gate and then we can park over there. I don't think this is the right way. Ah, mais alto nível, né? Mas podia ter ido à altura. Ela não pode abandonar. Ela não pode abandonar aqui. Ah, a gente vai por aqui. Então, a torneira, a água é uma maravilha. E depois regressamos aqui ao autocarro. Hoi, kan ik vanaf hier op die busparking komen of niet? Ja? Jawel hè? Ja. Ja, nou. Ja, ze gaan hier eten even en dan gaan we weer. Ik zag het al, maar deze kerel die zegt je moet hier erin. Ik zeg nou nee, want er staan allemaal borden, 200 meter rechts. Maar oké, dank je. Dankjewel. 1000 sterren, zie je wel? Ik heb gewoon gelijk. Die Corendon dus, die van hier is, zeg maar. Dus Corendon Hotel, die is korter. Ja, er stond daar een auto en daar kon ik niet mijn draai maken. Jongetjes, kom maar. Kom maar. Gaan daar 2 jongetjes staan. Fatbike. Nou, ze hebben wel netjes gewacht trouwens. Ik kan wel eens wel onaardig doen, maar zij weten niet waar ik heen wil, want ik sta met mijn alarmlichten. Oh, dan ben ik meteen, eigenlijk is mijn humeur nu meteen alweer beïnvloed, omdat ik dit gedoe niet leuk vind. En ze zijn al, mijn horloge is leeg, ook nog eens, een uur achter op schema ongeveer. 2:30 is het geweest, 2:20. En we gaan nu pas lunchen. Oh ja, dan zijn we vanavond wat later in het hotel, maakt mij eigenlijk ook niet uit. Nou, hier staat ook weer een auto op de hoek. Wat is dit onhandig zeg, ongelooflijk. Corendon Hotel. Het is allemaal leuk op een bouwtekening uitgetekend hoe het zou moeten, maar het past precies.nl. En weer achteruit de parking op. Oh jonge mensen zijn zo simpel. Er gaat er eentje achter mij staan. Ja schat, ik ga door die boom toch? Ik kan ook niet zo goed rijden. Kom met mijn bus er doorheen. De slagboom is open. De slagboom is nog steeds open. Ja, oké. We're in. Hobbele bobbel. En de slagboom is dicht. Wat is een idee jongen dit. Dit is denk ik zo'n groep die dan echt in 5 minuten hun maag vult. En dan weer door wil. Dat kan best, want het zijn toeristen die zoveel mogelijk in zo weinig mogelijk tijd willen zien. Wie bedenkt het om hier gewoon een vliegtuig neer te zetten? Ik had van tevoren eigenlijk helemaal geen informatie ontvangen over deze rit. Dus nu net pas hoor ik van ja, oké, we gingen dus naar Haarlem. Dus ik had wel gezien, daar is Bloemencorso. Dus ik ging dat net even opzoeken wat het eigenlijk precies is. En ik zie ook dat het maar tot 5 uur dat die wagens opgesteld staan. Die zijn daar gisteravond neergezet in Haarlem. En die kunnen ze dan bekijken. Dat is het eigenlijk. Maar dan maar tot 5 uur. En het is nu 3:30 en we zitten nog te lunchen in Amsterdam. Dan moeten we nog naar Haarlem rijden en uitstappen en lopen en dat bekijken. Dus ik zeg nou, dan moeten we nu wel gaan. Dus ik voel me opgejaagd. Terwijl het niet eens mijn programma is. Ja nee, want we moeten ook om 6 uur weer weg. En dan denk ik, nou dan mogen we wel haast gaan maken, denk je niet? Dus dat. Olha, aqui é esta rapariga.
E essa rapariga, pá! Se não oferecer, está tudo certo à mesma, certo? É como uma praga, certo? Começou de manhã, aliás, ele já começou ontem. Closer. Okay, So one. it's only one. But it's not here. No, little further. Yeah, the courses. The course, it's inside, right? Inside the city. Ja. É outro dia. Ora só preciso de descobrir onde é que o curso. One moment. Só um momento, não se levantem ainda, por favor. Então não preciso levar isto. Watch out for bicycles. Onde é que está? Nós orientados. Pode chamar a atenção. Ik weet niet wat de bedoeling hier is, maar niet dit. Ik vond een man naar me toe. Je beseft dat je al 10 minuten de uitgang van de parkeergarage blokkeert? Ja, I know, maar ik wist ook niet dat deze mensen zo langzaam uitstappen. Dit zijn echt de traagste uitstappers ooit. Manjana. En ik ben nog nooit in Haarlem geweest. Ik heb in Nederland in steden meer stress dan in welke andere grote stad ook. Want in Nederland, in één keer dan is het bijvoorbeeld verboden of afgesloten of niet geschikt of het kan niet. En in andere steden kom je er altijd wel weg. Maar echt jongen, hier ook weer. Ja. En ongeduldig te toeteren. Jongen. Maar de memo, dan sta je niemand in de weg. Die heb ik even gemist. Ik belde net een collega, die zei dat. Ja, moet je achteruit dan een paal rijden. Ik denk dat hij die andere paal bedoelde trouwens. Er stond niemand in de weg, want ze waren het er absoluut niet mee eens dat ik daar eventjes een vrachtje Portugees aan het droppen was. Oh ja, je zou maar 2 minuten te laat zijn voor het eten s'avonds. Oh, verschrikkelijk. Die koppen ook, van al die mensen op het terras. Die denken, wat gebeurt hier? Maar dan heb je weer zo'n wijf aan achter het stuur. Nou, bij de IKEA parkeren. Even kijken of we hier de busje kwijt kunnen. Kost ook wel eens een vrachtwagentje komen, toch? Verboden. Ik zie een bus, dus dat gaat goed. Met glimmend chroom en een eindeloze stoet. Want de week gaat los. Moment. Nee, het is oké. Praat ik ook Engels. Ik ben gewoon in Haarlem. Zo, nou kijk eens aan. Prachtig mooie plek. Op een industrietreintje. Enig. 16:25. 4:30. Ik sta nu even stil tot 1:06. Dan moet ik ze weer ophalen. Nou, is hier dus geen hol te blijven. Maar ik ben moe, jongen. Ik ben dit niet gewend. Zwaar leven in Nederland werken. Oh, mijn hemel. Nee, geintje. Ik lag gewoon te laat op bed. Lol, ik open mijn papieren. Ik zat helemaal even te kijken. Ik weet niet waarom ik zo slecht voorbereid ben. Maar omdat mijn papieren in mijn kluisje lagen op het werk. Ik was gewoon druk de laatste dagen. Maar ik zie dus dat ik vanavond in een ander hotel zit dan de groep. En eigenlijk is dat prima. Alleen ik moet even zien hoe ik er kom. Het is 5:50 en ik ga ze nou weer ophalen. Er staat een beetje file, dus ik ben misschien iets later. Maar dan weet ik in ieder geval zeker dat ze klaarstaan. Poging 2 om dit gewoon op een normale manier te doen. In plaats van hoe we er net bij stonden, want dat was echt niet handig. Oh, die zon is laag en fel. Ik zie helemaal geen ene moer. Momentje. Hallo, Hallo. that was very lekker. Ja? Very nice.
Goed zo. Nice, hallo. Oh, beautiful flowers. Hallo. Portanto, a Holanda e os Países Baixos têm passado muito ligado aos judeus. Pode-se dizer Israel, não é? Era o reino. E depois o que é que faz Dom Manuel? Expulsa os judeus. Podemos ir em grupo, têm que ir separados. Não é? Mas desde sempre tem as leis mais. Eles começaram com tudo, desde a. Der China. Oké, alles haastig, want ik zie achter mij 2 bussen en ik zag hier een perfect plekje om te gaan parkeren. Dus ik zet hem mooi hier neer, onder de bomen. Ja, 6:15. Klaar voor vandaag. Oh, ik ben echt zo moe. Ongelooflijk. Blij dat ik klaar ben. Status, bussen, nog meer bussen. Alles eruit gehaald. Daar slaapt de groep. En ik moet even deze weg teruglopen waar we erin zijn gekomen. Ik was al gewaarschuwd, als je deze straat gewoon normaal in zou rijden zoals je navigatie zou zeggen, dan rij je jezelf klem. Want deze situatie is blijkbaar veranderd hier. Dus ik ben vanaf die kant gekomen. Dus ik heb dat hotel dat zit hier aan het einde van de straat. Het is wel een lange straat, 10 minuten lopen of zo. Dat is ook wel even prima, want ik zit al de hele dag op mijn gat. Even een frisse neus halen nog. Ze gaan hier om 8 uur eten. Het is al 7:30, maar ik ga lekker naar de Mac. Heb ik wel weer verdiend. Ik reed er net langs. Ik denk, nou, ik vind het wel goed. Lol. Oh ja, je ziet die vliegtuigen hier helemaal aankomen. Culinair hoogstandje. Oh. Vertel maar wat je net zei. De televisier wint, dan komt jouw logo hier te staan. Afgesproken. 10:10. Ik ga douchen en koesen. Morgen naar de Keukenhof en Madurodam. En we hebben een hele bijzondere passagier morgen. Lekker koesen. Morning. 8 uur. Klaar voor vandaag. Ik heb nog niet ontbeten. Ik moet om 8:30 de bus klaar hebben. Maar ik ben weer een beetje laat, want ik lag lekker vanochtend. Haha. Ik heb alles weer ingepakt. We gaan gauw naar de bus. Ik zal zien dat ik hier koffie kan krijgen beneden. En ik zag bakjes kwark. Dan heb ik ook meteen ontbijt. Let's go. Breakfast. Zo, even kijken. Hoe lang sta ik stil? 13 uur. Beginland, Nederland om 08:19. Ik zet de bus even naar achter. Ik hang hier met mijn spiegel in een boom. Ook leuk. Ze verzinnen wat. Kijk, daar komen ze al aan. Morning. Bon dia. Bon dia. Good morning. Good morning, Teresa. Morning. Bon dia. Teresa, how do you say good morning in Dutch? Goedemorgen. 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 Dankjewel. Dankjewel. Faço muito barulho. Ai, vamos será que eu português? Sorry, one moment. Yeah, I have to make place for a car. I'm waiting. O homem vinha quase nu. Descansaram bem. Chegaram bem dispostos a noite toda. Agora acordaram bem, não é? Portanto, é para isso que nós vamos finalmente, também chegámos ontem, não é? Mas pronto. 20 kilometer, dus 25 minuutjes rijden of zo, een stukje binnendoor. Dus we zijn om 9 uur bij de Keukenhof en dan gaan we om 11:15 weer weg. E funda em Nova York. Foi o Sr. Woodford. Olha os campos de tulipas aqui. Picture. Para tirar a foto, olha que giro, não é? E depois o amarelo, o verde ao fundo e ficarem como eu ontem expliquei, certo? Nós vamos em frente, portanto os carros ligeiros é que entram aqui. Aqui há um clima muito
Cita parece que foram violadas, coitadas. Aquelas rosas todas. É, no mês de agosto é horrível. Oi. Fica todo murcho, é verdade, é horrível, fica murcho. Fica uma coisa fresquinha. E peço-vos que olhem aqui, cada minuto conta, ok? E aqui são os autocarros que há a esta hora. 9, 10, 11, 2 horas e meia. Nós sabemos 2 horas e meia é o tempo que... Mas agora ainda demoramos um bocadinho a chegar, porque certeza absoluta. Bem, olhem, o nosso autocarro já vi, portanto, é branco com letras vermelhinhas e à frente tem escrito Viagens Fernandes, Valença do Minho, Amsterdão, ok? Exatamente. Então vamos lá. Olhem, temos que ficar 8, 8. até ao momento de ligar os mapas. Número 8. Ik ga proberen om snel mee te lopen met de groep naar binnen. Venham comigo. 2 a 2. Okay, we're in. Ora bem. Oh ja, geweldig. Leuk. 12. Oh ja, ik 11:15. En dan naar lunchen in Den Haag. En dan naar Madurodam. Hier, 2 kleuren gras. Vet. Hebben ze mooi ingezaaid. Wat kost zo'n entree hier? Weet je dat? Nee, het stond 9 euro met gids of 14 als je alleen komt. Oké. Oh, dus dan beurt die gids gewoon 5 euro per pp. Ja, zo. Oké. En kunnen wij hier sowieso naar binnen? Of niet? Of zijn jullie achter de groep aangelopen? Nee, je krijgt gewoon een kaartje. Oh, ik ben gewoon achter mijn groep aangelopen. Nee, ik heb een hele leuke studio. Oh. Ja. Leuk. Oh, hier is nog één. Ja, dan sta ik in de weg. Ja. Even de bol normaal aan. Hoe doe je dit? Je laat het vallen, vriend. Hier, dat is een snelle machine. Vreten en schijten tegelijk. Dat heb ik 's ochtends met de koffie. Geweldig. Ik heb het alweer gezien. Ik denk ook dat er nu een heel groot deel komt. Het is nu 10 uur. Mijn mensen zijn ontwaakt. Dan is het voor ons tijd om niks te gaan doen. Dit is echt niet normaal. 30.000 mensen per dag? Holy shit. En al 2 maanden lang. Haarlem, Amsterdam. Naar de Rai. Doe hem de groeten. Gedaan voor je. Ja, dat klopt inderdaad. Gewoon heel die motor. Hoe komen wij hier eigenlijk weer weg? Oh, is het bus traveling man? Jammer. Miep miep. Tegen die van Hols van ons. Zo. En weer bij de bus. En ik ga mijn ontbijt eens even opeten. En hier zitten. Even kijken, hoe laat is het? 10 uur. Ik ben nog geen uur binnen geweest. Dan heb ik het wel gezien. Ja, het is heel mooi hoor. Er zit heel veel werk in die bloemen. Maar ja, bloemen. Wel cool. Weet je wat ik dacht dat dit was? Ik dacht dat het allemaal van die velden waren waar je al die toeristen foto's ziet maken. Maar dat is helemaal niet zo. Dit is gewoon een park, een wandelpark. Nou, daar staat hij. Oh, wat leuk. Nou, we hebben dus Portugezen erin. Geen idee. Het plan is ook weer anders trouwens, want ze gaan zo lunchen in Den Haag eerst en dan naar Madurodam. Dus op zich geen probleem. Maar wellicht dat het iets langer duurt. Nou, kom erin. Hier is het warm in ieder geval. Thanks. Ladies van RTL. Zeg maar even waar 2 microfoons. Ali B op de radio. Dat doen we maar even niet. Ja, hè? Mag je een beetje Oké. staan leunen? Nou, enig. Top. Oké.
Ja, wat voor werk doe je precies als buschauffeur? Ik heb buitenlandse reizen, doe ik een heleboel. En als ik dan tussendoor niks in het buitenland heb, dan rijd ik in Nederland. We staan nu op de Keukenhof. Toeristen aan het rondbrengen de hele dag. Ja, het kunnen ook schoolreisjes zijn. Dagtochten met ouderen. Je mag gewoon naar... naar jou kijken. Oh ja, oké. Ik weet eigenlijk helemaal niet waar ik heen moet kijken. Maar dan doen we het gewoon even opnieuw. Ja. Je kan ook daarop gaan zitten, op die koelkast. Hierop? Ja. Weet je het zeker? Ja, zeker. Moet je even, ja, zo, huppakee. Kun je gewoon een beetje tegen het raam aan hangen. Ja, ik denk dat het wel beter. Oké, nou mooi. Oké. Wat voor werk doe je als touringcar-buschauffeur? Je moet je even opnieuw beantwoorden, want ik mag er niet mee aanstaan. Oh, sorry. Dat is mooi, want dat was een stom antwoord. Nog een keer. En welke reis vind je het leukst? De buitenlandreizen. Ja, en waarom? En hoe ben je hiermee begonnen? Ik was bezig om mijn busrijbewijs te halen. En toen kwam ik een vacature tegen van touringcarchauffeur. En toen ben ik gaan kijken wat het inhoudt. Ik denk, dit is het. Ik zag een man rijden door de bergen in Oostenrijk. En toen dacht ik, wow, kan ik dat ook met dit rijbewijs? Nou ja, dus. Alles geleerd terwijl ik al aan het werk was. Dus geen opleiding of zo tot touringcarchauffeur gevolgd. Maar gewoon gaan doen. Oh, die mensen die staan daar. En welke leuke ritten staan nog op de planning? Ik heb binnenkort een reis naar Engeland. En ik heb nog een reis naar Normandië met Amerikanen. Het schoolreisjesseizoen komt er weer aan. Ja? Ja, dat was het. Ja, Nice. Ja, het is hier heel warm. Missing 4 more. Het is wel mooi dat we nou een reisleider hebben, want dan hoef ik zelf niet te tellen. Nee. Normaal ben ik daar nooit zo fan van als mensen te laat zijn. Maar ja, dit is hun eigen programma. We hoeven niks te halen. Het maakt mij helemaal niet uit. Oh, die man moet er ook nog bij in. Ja? Are we complete? Oké, nice. Did you enjoy the Keukenhof? A lot. Very pretty, huh? Hij kan de H niet zeggen. Para qual nós vamos? Então, vamos para Den Haag. É Haia. Haia. E depois, sempre que há uma guerra, mais de 12 Helemaal file, joh. grandes tribunais. Even kijken, het is 3 kwartier rijden, 34 kilometer. Gelukkig de goede kant op. Depois vamos ter o tiramisu. Portanto, aqui para nossa turista, fantástico! Uau! Então, portanto, ver aí essa fotografia de Haia, Haia, não é? Da Haag. Como era a beira-mar, certo? Com a bandeira em cima, assim. Ja. Dat is hier normaal, blijkbaar. Ja joh, gewoon ervoor. Boeien. Hier naar rechts. Não te ponhas na água, por amor. Não é peça. Dan zetten we hem hier gewoon even neer, joh. Esse restaurante aí do vosso lado, thank you. Tien over 1. We staan nu in de haven bij Den Haag en de groep is aan het lunchen. Dat gaan we het ook lekker doen. En dan is het einde werkdag voor mij, want mijn collega neemt het hier van mij over. Zo, even wisselen. Ja, alles gaat eruit. Nou, Ramon die doet de laatste 3 dagen tot en met woensdag. En dan woensdagavond vliegen de mensen weer terug. En wij gaan terug naar de Keukenhof voor jullie auto. En dan naar huis. Hoe laat is het? 1:50. Nou, ik heb die meiden afgezet net weer bij de Keukenhof. Dus een beetje file. En ik rij nu op de weg weer richting de A4. En dan ga ik naar huis rijden. Dus dat is nog 200 kilometer naar huis of zo. Het is natuurlijk wel echt een rot tijdstip. Het is inmiddels al 3 uur. En dan ga ik gauw naar huis. Ja, ik heb vanavond thuis iets. Privé, zeg maar. Dus daarom dat ik maar deze halve rit doe. Ja, ik vind het niet erg of zo.
Het is niet dat ik heel graag deze rit per se wilde doen, dus... Ik heb deze week nog allemaal andere ritjes staan, dus het is nog druk zat ook trouwens. Dus ja, even een 200 kilometer domkieken. Even getankt. Hoppakee, er was file bij de pomp. Spitsuur, iedereen komt thuis. 5:15, ik ben weer in Buitenpost. Doei! Goedemorgen. Andere plek dan normaal. Carpool bij Leeuwarden. Want ik sta te wachten op een bus. Er komt hier zo een VDL Futura 3 en daar mag ik een demo-rit in maken. Wij rijden bij ons alleen maar in Van Hols en in MAN's. Dus ik heb eigenlijk helemaal geen ervaring met de VDL. Dus ik ben heel benieuwd hoe dat gaat zijn. Het enige wat ik ervan weet nu is dat hij camera's heeft in plaats van spiegels. Ik heb trouwens wel les gereden in een VDL-bus. Een wat ouder type, een Bova Futura. En dit is de Futura 3. Ze komen helemaal vanuit Valkenswaard om die bus hier te brengen. Ik mag mijn mening geven hoe die rijdt en mijn bevindingen. Ik heb er wel zin in. Even lekker een stukje toeren. We hebben er mooi weer bij. Oh, zonnebril. Flitsend montuurtje. Heel lelijk. Maakt niet uit. Ik ben mijn eigen bril natuurlijk weer vergeten. Want die zit in mijn werktas. Ik ben niet aan het werk, dus ik heb mijn werktas niet bij. Goed over nagedacht. Maar komt die aan. We gaan hem testen. Oké, let's go. Ben benieuwd. Hoe krijg ik hem nou? Ik heb al even een stukje gereden. We zijn nu in Dokkumer Nieuwe Zijlen. Dus ik ben vanaf Leeuwarden hier naartoe gereden. Even een mooi plekje uitgekozen. Even een beetje wennen aan de bus, want het rijdt toch wel weer anders. Hij heeft een lange wielbasis. Ik denk dat onze Van Hols standaard een meter of 6 hebben. En dit is 7,5 meter wielbasis. Dus dat betekent hoog ophalen op de rotonde. Dus echt maximaal de vooroverbouw gebruiken. En dan nog zie je wel dat je hem dichter langs de randen trekt. Omdat hij zo lang is. Dus je hebt echt wel alle ruimte nodig. Maar omdat hij geen spiegels heeft, heb je die ruimte voor ook echt die je kan gebruiken. Er zitten namelijk camera's op. Hier zit nog een camera voor deze hoek. Dan hebben we hier de cockpit als het ware. Met de camera's. Daar is 1 en daar is 2. Wat mij als eerste opvalt is dat er veel minder knoppen op zitten dan wat ik eigenlijk gewend ben. Hier kun je je raam, je zonneschermen boven mee bedienen. De luchtvering, hoogteregeling. Verlichting zie ik hier bij de chauffeur. Oh, en de nachtrijstand voor de camera's. Dus als het donker is. Dan hebben we hier de tachograaf. Dit is de parkeerrem. En op het stuur zitten ook best wel veel opties. Dit is natuurlijk voor de cruise of de snelheidslimiet. Deze kant kun je helemaal mee in het menu. Er zit echt een enorm luide tutor op, richtingaanwijzer, ruitenwissers. Kun je helemaal instellen hier. En aan de andere kant retarder. En ook de versnelling. Dus als je draait aan dit wieltje, dan zet je hem in de versnelling, in de neutral of de drive of de achteruit. Even kijken, wat kun je nog meer met dat menu? En aan deze kant radio, de luikvergrendeling, deur open en dicht. Hier nog een camera. Dit is de temperatuur voor en achter regelen. Hier kun je de interieurverlichting ook een andere kleur geven. Oh, achteruitrij zoomer, oké. En dit zal voor het heet water, de keuken en het toilet en zo zijn. En nog een omvormer zie ik, van 24 naar 230. Dus nou, dat is eigenlijk op het dashboard alles wat er is. Dus het valt eigenlijk wel mee. Hier is de koelkast. Nou, dan gaan we naar achter en dan zie je, de binnenverlichting is roze. Maar dat kun je dus bij elke kleur instellen die je wilt. Het lijkt wel een bioscoop met die stoelen, met die armleuningen zo ertussen. Hier heb je dan de keukenblok. Ja, het is Duits, er zit worstenkoker en zo in. Warm water, koffie zetten, 2 potten tegelijk. Hoppakee. Worst. Geweldig. En dan aan de andere kant hebben we het toilet.
Ja, dan kun je tenminste normaal je broek aantrekken. Bagageruim, best een grote klep. Even kijken, dit is voor het toilet en zo, het vullen van de watertank, van de toilettank en het schoonmaken daarvan. En dan hebben we nog de slaapcabine. Ja, dat is best wel ruim. Ah. Zo, even plaatsgenomen op de bijrijdersstoel. Ik vond hem eigenlijk best wel steady rijden. Want VDL is gebouwd om licht, zo licht mogelijk. Met het sturen vind ik hem best wel zwaar. Ik moet ontzettend wennen aan dat de cruise control nu links in het stuur zit in plaats van rechts. Ook het aangrijpmoment van de retarder. En als ik mijn voet erbij gebruik. Dus ik merk wel dat ik daar heel erg aan moet wennen. En ook het menu, dat er niet voor alles een losse knop is, maar dat je het echt in het menu moet uitschakelen bijvoorbeeld. Ik ben gewend dat overal een losse knop voor is, aan, uit, en een losse schakelaar. Met het optrekken, dan weet ik niet of ik power mis, maar ja, hij chase niet als gek weg. Doei, wel thuis. Wat doet er, hè? Nou, daar gaat hij. De VDL Futura 3 na onze rit van vandaag. Half Friesland doorgekart. Was echt leuk. Samen met VDL heb ik vandaag, het is 1 april, we hebben een 1 april grap uitgehaald. Door het te doen lijken alsof ik deze bus heb gekregen. Dus er komen al heel wat reacties op van mensen die... Ja, 1 april grap. Nou ja, klein grapje. Sorry jongens, 1 april. Weer eens even wat anders. Doei. Het is weer uitpaktijd. Ik heb een hele stapel met pakketjes. Ik begin even met deze. Dit had ik zelf besteld, maar die stond er wel bij. Ik heb namelijk nieuwe schoenen. En ik dacht, ik ga ze laten zien, want ik vind ze leuk. Kijk. Nou, geweldig. Die had ik in 2016 ook, dus ik voel me helemaal weer 16, 17, weet ik veel. Of wanneer ik die dingen had in klas 3. Ik had een kaartje nog ontvangen van Janieke. Deze, die had ik al binnen voordat ik wegging. Maar, dus ik had hem even op de zaak gelaten. Dit is namelijk Greets ballonvaart. Dus dit had ik ook al gezien, luchtballonvaart. Echt heel vet. Dat is een bon en die kan ik inleveren. En dan kan ik met de luchtballon. Ik heb dat dus een keer gezegd dat ik dat ook nog wel zou willen doen. Daar heb je hem. Als je een keer wat ziet vliegen, misschien ben ik het wel. Je ziet ze vliegen. Dit is toch gestoord. Oh, die hoort daar ook bij, ja. Breekbaar. Huh? Hier zit nog wat in.
Oh, een ophang dingetje. Plakkertje. Ja. Ah, een tegel. Dat is wel leuk. Schattig. Ik denk dat deze van Janieke is. Er staat geen naam op. Maar ik denk het wel. Heel erg leuk. Oh, die komt hier even bij te hangen. Ik denk hier. Leuk. Dankjewel. Nou, echt superleuk. Die staat er wel perfect bij eigenlijk. Ah, hier staat de naam op. Aan Teersa van Arjan Efting. Oh, hey. Dus heel zwaar is deze. Een brief. En? Oh, lekker paaseitjes. Oh. En nog eine. Oh, lekker. Deze mag ik nu opeten. Tada! Oh, dat is lekker zeg. Nou, dus de Pasen is al geweest, maar dat komt omdat ik het had laten liggen. Super stom. Een dol op chocolaatjes. Dankjewel Arjan. Ik heb het gelezen hoor. Stroopwafel paasei. Next. Nieuwe sokken van Esther. Ik heb die vorige... ze hangen hier op de waslijn trouwens. Hier, kijk. We hebben al even gesport. Ja, dankjewel. Ze zijn heel nice voor het sporten. Met mijn naam erop. Dank je Esther. Ukuloni van Simon Lig. Simon had mij al op de hoogte gehouden op Instagram. Van er komt wat aan. Dus. Techno. Oh ja, dat stond ook op de doos trouwens. Techno. Dit is leuk. Wat gaan we nou beleven? Een doos in een doos. Hoeveel dozen zitten er in de doos? Oh joh. Gek. Wat zwaar. Official licensed product. Van Scania. Holy shit. Dikke V8 motor. Wap wap. V8 16 liter DC16 engine motorblok. Een model voor verzamelaars. Oh, waarom sla ik zo aan op Techno? Dat zal ik je vertellen, want dit is heel toevallig. Want dit heeft Simon bij Techno besteld, zie ik op de doos en op het kaartje. Want ditzelfde kaartje heb ik ook van Techno gekregen. En een doosje. Daar staat op uitnodiging. We nodigen je uit voor de 21ste editie van het Techno-event op zaterdag 23 mei 2026. Een dag voor liefhebbers om modellen te bekijken, verhalen te delen en verzamelaars te ontmoeten. We zien je graag. Nou, dat is leuk. Dus daar ga ik heen, naar Techno. En zij hebben mij deze vrachtwagen opgestuurd. Dikke DAF. Collectible truck models, joh. Maar wacht even. Wordt nog mooier. Ik weet helemaal niet of het de bedoeling is om dit eruit te halen. Ik denk dat een verzamelaar nu boos op mij wordt. Dat is dan jammer. Dan zit mijn DNA er nu aan. Een Teersa on Tour vrachtwagen met DNA. Wie biedt? Oh joh. Kijk, dit is dus de ene kant. Look at the DAF. Wow. Oh, dit kan eraf. Zo, wat is ze handig. Niet in meid. Ongelooflijk. Oh, wacht, het moet zo. Ja. Oké, hebbes. Ik dacht, ik zal die trailer even parkeren. Dan hebben we voorkant. Dikke Veenstra vrachtwagen. Wij zoeken chauffeurs. Hoe vet is die, hé? Nou, dus die heb ik van Techno. En dus de uitnodiging om op zaterdag 23 mei naar de 21ste editie van het Techno-event te gaan. Dus zie ik je daar? We hebben nou een dikke VDL, Futura 3. We hebben een Van Hol Astro Mega TDX 27. We hebben een dikke Neoplan met Teersa on Tour en een roze skibak. En we hebben de Teersa on Tour Techno vrachtwagen en de Scania V8 motor. Heel vet, Simon. Ja, ik heb hem in de kast gezet. Nice. Daar moet je naar kijken. Dat is ook mooie pracht en praal. En dan nu het laatste pakketje. Ik heb er nog eentje. Ah, van Esther. Ah. Oh my god. Is dit wat ik denk wat het is? Oh, een handdoek. Een handdoek. Een badlaken. Ik weet wel wat mee gaat naar het strand hoor. Dankjewel.
ja, daar komt altijd goed voor pas, hè? Zeker weten. Dankjewel. Leuk. Nou, superleuke dingen weer. Ik word er soms een beetje ongemakkelijk van. Ik weet niet zo goed wat ik moet zeggen. Want ik vind het zo lief dat iedereen allemaal opstuurt. Ik had niet bedacht dat mensen dingen naar mij zouden gaan opsturen. Dus ik ben er altijd een beetje sprakeloos van. Ik weet niet zo goed hoe ik erop moet reageren. Maar ik waardeer het enorm. Ik vind het echt super lief dat jullie de moeite nemen om iets leuks voor mij te laten maken. Om iets op te sturen. Ik vind dat echt super cool. En dat had ik nooit van tevoren verwacht dat dat ging gebeuren. Maar ik vind het echt super gaaf. Super lief. Dank jullie wel. Dat was de video. Dankjewel voor het kijken. Ik zou het leuk vinden als je abonneert. En hopelijk halen we voor 8 juni 50.000 abonnees. Want dat is het 1-jarig jubileum van dit kanaal. En als je ze kunt missen, laat even wat hypepunten achter. En dan zie ik bij de volgende video.